respect. België heeft ook geen respect voor vrouwen, want ik speel voetbal in 2 ploegen. Hè. En dat is elke morgen om 8 uur 's morgens in Holland. 8 uur 's morgens, terwijl in de kleedkamers shoes ontnomen, dankzij die nonnetjes dat ik ga voetballen. Om 8 uur 's morgens is in die kleedkamer. Kennen uw maag die kraakt, niks eten, oude adem die stinkt. En dan komt er hier binnen, oh my jongen, en dan zeggen we zo, my jongen, Michel wordt heel aangezet. Dan zegt hij zo, oh jongen, ik heb nog niet geslapen jongen. Tot 8 uur 's morgens een waafje zoen en dit en dat. Ik zeg tegen hem zo, ja fuck it maat jongen, wat tot 8 uur 's morgens. Ja jongen, dit, dat. Ik zeg tegen hem, volgens mij gaan ze nog maagd jongen. Ja, ik zeg niet maagd. Ik zeg, jongen, gaan ze 100% maagd. Zegt jongen, ik was ontmaagd toen ik 16 was. Ik zeg, zie je, iemand die al ontmaagd is of al veel seks heeft, die gaat er niet liggen over show verkopen en ik heb dit en ik heb dat gedaan. Ik zeg tegen hem, gaan ze nog maagd? Jongen, ik was ontmaagd toen ik 16 was. Ik zeg, maar je vraagt Michel, iets totaal anders. Ja. Zij katholiek, gelovig? Ja. Gelovig? Ja. Ik zeg, vroeger naar de kerk geweest en zo? Ja. Ik zeg, ja, dat kan wel zijn dat je eerder ontmaagd bent. Dat is zo, ja. Maar dat is toch alles aan de werk.